We gaan Catch Me If You Can doen. En dat is een musical die in Nederland nog niet eerder te zien is geweest. En het is een waar gebeurd verhaal over een jongen die probeert uit de handen van de politie te blijven. Een meesterzwendelaar in de tijd voor computers, internet, dat. Waarom hebben jullie deze musical gekozen? We proberen als WMT zowel te vernieuwen als ook de traditionele stukken te brengen. Dus we doen wel een Anatevka, een West Side Story. We proberen ook eigen stukken te maken. En dit stuk is zo leuk omdat het nog niet door iedereen in amateurland al eens is gedaan. Welke rol speel je? Frank Abagnale Jr. Hij is de hoofdrolspeler en hij vertelt zijn verhaal eigenlijk aan het publiek. Ik speel de rol van Brenda Strong en dat is het vriendinnetje van Frank. Wat kunnen we allemaal verwachten van deze musical? Het is een hele vrolijke musical. Het is heel erg feel good, onwijs swingende muziek van een soort die we eigenlijk weinig horen bij musicals. Dus dat is wel heel vet. En wat kunnen we nog meer verwachten? Een hele grote enthousiaste spelersgroep die echt wel heel hard heeft gewerkt om hier succes van te maken. Hoe is het om de primeur te spelen van Nederland? Spannend. Onverwachts legt het toch wel een klein beetje een druk op je neer. Omdat het is het voor het eerst. Je moet mensen wel enthousiaster ook over zien te maken. En mensen hebben het nog nooit gezien. En het kan altijd allerlei kanten opgaan bij iedereen. Mensen kunnen het heel geweldig vinden, maar kunnen het ook niks vinden. Maar ik denk dat deze musical echt een super musical is. En dat het echt heel gaaf is om naar te kijken ook. Het is wel spannend om het voor de eerste keer te doen in Nederland. Niemand kent het nog. Het schept dan eigenlijk wel wat minder verwachtingen misschien. Of juist meer. Het is gewoon heel, heel tof om te doen. Deze musical is nieuw in Nederland. Is het dan moeilijk om het publiek naar het theater te krijgen? Dat gaat met een titel als de West Side Story echt wel wat makkelijker. Ja. Maar de laatste weken wordt er zoveel tamtam gemaakt. Het blauw en roze is bijna niet weg te denken uit het straatbeeld. En we zullen het zien.